Oké, en maakt hij tussendoor ook nog foto's? Komt nog meer aan ook. Ja. Er komt nog een brandweerofficier van dienst aan. Doei. Ja, mama rookt het al. Moet er een ambulance bij? Nee, er zijn geen gewonden. Mama ging al vragen dat die brandweer van hun vandaan kwam. Officier van dienst. Hier is zijn naam op vast. Ja. Nou, Johan komt ook maar eens even kijken. Loos alarm, zegt hij. Ze mogen weer naar huis. Nou, zo loos was het niet, want het was boven te ruiken. Geef maar even. Ja. Het is loos alarm, dat zag Johan voorbij komen. Maar als het zo een loos alarm is, waarom rook ik de brandlucht helemaal boven bij ons? Er is wel geweest hoor. De politie is ook al... Ja, er stonden gelijk al 2 politiewagens toen ik kwam. Eerst al 1, die agent ging binnenkijken. Ik ben ook alles aan het filmen hoor. Maar de officier van dienst is nou ook ter plaatse. Jawel, de mannen staan daar hun jasje al open te ritsen, dus die hebben het warm natuurlijk. Maar ladderwagen, groot materieel hoor, maar die andere wagen, de brandweerwagens, die staan een stukje verder. Maar de molenhoek. Ja, dat is hij kneuterig hè, zo net na de oplevering. En nee, want het zwaailicht. Oma loopt voorbij, die zit ook te lachen. Maar het zwaailicht staat aan op het pand, het alarmlicht. Het staat te knipperen. En je rookt echt duidelijk brand hoor. Ik breng Jens naar bed, ik denk ik ga het raam dicht doen. Ja, er is iets wat een rookontwikkeling heeft veroorzaakt, duidelijk. Maar dat, hoe kan dat van binnen zijn? Ik bedoel, je ruikt het buiten. Ja, ik sta alles te filmen. Joe.